Leune promoveert niet naar de 4e klasse. De beslissende thuiswedstrijd tegen Melderslo eindigde in een teleurstellende 1-3 nederlaag. De verwachtingen waren hoog. Leune zou genoeg hebben aan een gelijkspel en had in de competitie al 2 keer eerder gewonnen van Melderslo. Met het vele publiek en de slingers die al klaar hingen leek het niet meer mis te kunnen gaan. Maar de Oranje-Witte wisten niet te winnen op eigen veld. Al heel vroeg kwam Leune op een achterstand. Na een half uur kreeg rechtsback Charles Jansen de rode kaart en moest het team verder met 10 man. Voor de rust kreeg Leune nog veel kansen, maar die leidden uiteindelijk niet tot een doelpunt. Na de rust sloeg bij Leune de vermoeidheid toe. Na een half uur kregen de bezoekers een penalty en die werd benut. Even later scoorde Floris Verstegen tegen en stond het 1-2. Maar Melderslo maakte het af door nog een laatste keer te scoren. Buiten het veld bouwden de spelers van EWC uit wel een feestje. De teleurstelling bij het eerste team van Leune was groot. Ja, nou goed, zoals je net zag inderdaad, ik heb Safan me toch naar het kleedlokaal laten komen. Ja, dan was het niet een hele leuke stemming, moet ik zeggen. Maar goed, ja, ook dat hoort er soms bij. Hè. Wat heeft u ze gezegd? Nou ja, goed, aangezien ik afscheid neem heb ik vooral gezegd, jongens, bedankt voor 3 jaar. Hè. Ik bedoel, ja, ook dat wilde ik nu toch zeggen, ondanks de nederlaag. Ik had gezegd, of ik zei van, ik had er graag in een andere sfeer gestaan. Maar goed, het is niet anders. Leune had het natuurlijk graag anders gezien, maar ook wel anders verwacht. Mede door het feit dat zij in de competitie al 2 keer eerder hadden gewonnen van Melderslo en de tegenstander een lagere eindpositie in het klassement had behaald. Melderslo die is volgens mij 6e of 7e geworden in de competitie en die hebben de laatste periode goed gedraaid. En ook doordat ze vorige week dik verliezen van Wel, ja, dachten we toch wel dat we hier minstens een punt of 3 punten mee konden nemen. Wat ging er mis? Ja, wat ging er mis? Ja, dat is een goede vraag. Als we daar het antwoord op hadden, hadden we misschien gewonnen. Maar goed, ja, goed, uiteindelijk denk ik, we hebben de kansen gehad. Dus hebben bij 0-0 komen voor de keeper vrij. Daarna hebben we nog kansen gehad. We krijgen natuurlijk een rode kaart. En zelfs met 10 mensen ja, hebben we de mogelijkheden gehad om een goal te maken. En ja, dat is helaas niet gebeurd. Ik denk dat we een stuk feller waren. We wonnen eigenlijk gewoon bijna alle duels. Ja, natuurlijk, we kregen in de eerste helft genoeg kansen. En dan krijg je die rode kaart tegen. Hier krijg je gewoon een penalty tegen, terwijl onze verdediger Roel Biesenaar staat gewoon 2 meter buiten de 16. En hij maakt een overtreding en legt hem op de stip. Ja, onbegrijpelijk. Ja, die rode kaart was denk ik wel terecht. Daarna moet je met 10 doorspelen. Heb je dan nog wel hoop? Ja, zeker. Vooral omdat we juist toen met 10 man kwamen, toen speelden we gewoon beter dan Melderslo. En we kregen 3, 4, 100% kansen. Ja, als je ze niet maakt, dan wordt het niks. Door het verlies van Leune speelt Wel volgend jaar in de 4e klasse. Afgelopen zaterdag werd een kasterij Rollerball 2014 georganiseerd. Een dag vol leuke spellen voor de jeugd uit de regio, waar iedereen ook weer echt van genoot. Voor de meisjes, begin van ronde 10. Al 30 jaar organiseren jeugdclubs uit Noord- en Midden-Limburg Rollerball. Op toerbeurt bij één van hen. Maar nog altijd met hetzelfde concept. Een gezellige dag vol spelletjes. 30 jaar geleden is Rollerball opgericht als een idee van de koepelorganisatie Stichting Jeugdclubs Limburg. Het tegenwoordige Jeugdwerk Limburg. Nou, dit is al ontstaan als een behoeftepeiling geweest van de toenmalige Verenigde Jeugdclubs Limburg. Omdat er wel behoefte was aan een soort uitwisseling tussen verschillende jeugdclubs in Noord-Limburg. En dan met name dus op het creatieve en sportieve vlak. Ja. Zo is het eigenlijk ontstaan. Er zijn er een 4-tal clubs die hadden wel interesse. En daar zijn we dus mee van start gegaan. Ja. Hoe is dat verlopen dan, dat begin? Nou, in het begin is het natuurlijk van, het begint al, er was 2 clubs uit Lom. Toen hadden ze daar nog een jongens- en een meisjesclub. 1 club uit Arsen en dan wij een springplank uit Venray. En dan is het natuurlijk, waar vindt de eerste plaats? Hè? Want moeten wij met 3 clubs vanuit de regio Velde, Arsen-Velde, moeten wij dan naar Venray? Hè? Dus toen hebben wij meteen gezegd, luister, wij komen wel naar Lom in dit geval. Ja. Maar daar begint het dan mee. En welke organisaties doen er allemaal mee aan Rollerball? Vanuit Venray dus ook, behalve de springplank, hier de Stichting Jongerenwerk Kasterij. Verder hebben we OEC de Hobbits uit Kessel.
We hebben de jeugdwerk Beringen. En dan hebben we nog vanuit LOM Sirene 99. Die inmiddels dus, waar de jongens en de meisjes bij elkaar zijn gevoegd. En vanuit Arsen, Jong Arsen. Rollerball 2014 bestaat uit 15 zeskampachtige spellen. Waaronder het buikschuiven op een groene zeepmat, ladderrace, Siamese tweeling, boomstamspel, spuitclown en achteruit. Uit de oude doos is een thema spellencircuit ook met 15 spellen. Waaronder spiraal, zaklopen, memory, skilopen, ezeltje prik en beugelen. Verder is er ook een fotospeurtocht door Kasterij, waarbij de vele monumentjes die daar staan een belangrijke rol spelen. Het doel is gewoon dat de kinderen een leuke dag hebben. Het doel kan ook zijn dat de leiding ziet, hey, dat spelletje dat ga ik thuis namaken en dat gaan we op de club ook doen. Het wordt elk jaar weer moeilijker om de 100 vrijwilligers te vinden die nodig zijn om een dag als deze te organiseren. Nou, soms moet je wel smeken, ja. Ja, je moet smeken en je moet een beroep doen op je netwerk, op ouders, maar ook op familie. Dus ik heb hier al heel veel mensen die eigenlijk niet bij het jeugdwerk betrokken zijn. Die heb ik dus op de grasmat gehad. Hè? Want de eigen leiding die zorgt dus wel voor de begeleiding van de groepen. Maar bij de spellen staat bijna allemaal vreemdelingen. Toch genoot de jeugd weer met volle teugen van Rollerball. Twan Jansen neemt morgen afscheid met een receptie in het gemeentehuis na een lange politieke loopbaan. Hij heeft veel rollen in het openbaar bestuur vervuld. Onder andere als commissielid, raadslid en ambtenaar. Vanaf november 2008 was de PvdA-wethouder maatschappelijke diensten. Vorig jaar kondigde Twan aan dat hij bezig was aan zijn laatste termijn als wethouder. Jansen wordt namelijk deze zomer 66 en vond het zelf tijd om met pensioen te gaan. Vlak voor de verkiezingen van dit jaar liet hij weten dat hij er nog 4 jaar aan vast wilde knopen om de grote klus van zorgdecentralisaties te klaren. Maar door de grote verkiezingsnederlaag heeft hij deze kans niet gekregen. Jansen is nu toch met pensioen en blikt terug op zijn laatste jaren als wethouder waarin veel is gebeurd. Ja, toen ik zelf ging terugkijken, want het gaat natuurlijk zo vlug allemaal dat je daar ook niet echt tijd hebt om erbij stil te staan, viel me op dat ik erg veel met gebouwen bezig ben geweest. Dat is eigenlijk wel het laatste wat ik van tevoren zou hebben verwacht. De 3e sporthal, de BI, het jongerencentrum wat binnenkort wordt geopend, het MFC in Brugske. Maar we hebben natuurlijk ook in die tijd heel veel dingen kunnen bereiken voor mensen. Gewoon een goed minimabeleid, schuldhulpverlening die keurig op orde is, voortijdig schoolverlaters waar we heel mooie cijfers scoren. Dus al dat soort dingen die misschien wat minder spectaculair zijn, die geven misschien nog wat meer bevrediging omdat het rechtstreeks over mensen gaat. Jansen is sinds 2 weken niet meer aan het werk. En dat geeft tijd en ruimte voor andere bezigheden. Nou, het is heel erg rustig eigenlijk, hè? Want het is natuurlijk wel een hele grote overgang tussen toch een tamelijk druk bestaan als wethouder en het zijn van gepensioneerden. Dus de laatste 14 dagen heb ik me vooral bezig gehouden met het ophalen van de achterstanden in de tuin. Ik ben heel veel buiten geweest, lekker aan het werk. En dat is ook wel eens een keer heerlijk als je dat in alle rust kunt doen. Is het wennen? Ja, het is heel erg wennen, ja. Het is toch een heel hectisch bestaan. Je bent voortdurend met allerlei dingen bezig. Er is eigenlijk geen moment dat je niet op de een of andere manier bij met je werk aan de slag bent. Of dat nou buiten is of binnen met lezen, voorbereiden. En dat valt dan ineens weg. Ik blijf het nog wel volgen natuurlijk, maar het is nu allemaal veel ontspannender. Ja. Morgen neemt Twan Jansen afscheid. Toch heeft hij nog 1 laatste officiële handeling die hij mag verrichten. Aankomende zaterdag mag hij het jongerencentrum De Bie openen.